Bij je ouders wonen is gewoon niet heel erg makkelijk als je 30 bent. En toen zei iemand, juf, je bent bijna huilen. Ik zeg, nou, ik word misschien wel emotioneel. Je bedoelt dat je met hem voor de tweede keer uit elkaar bent. Oh, dat ook. Oh, je tweede relatie. Ja. Toen ik binnenkwam dacht ik bij de woonkamer echt van, oh my god, dit is echt een klein vierkant. Deze vogel is niet normaal. Is het lelijk als ik dan een kookeiland neem? Wie zit er dan aan tafel? Een man? Een man! Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe week van Gekken. Ik heb net per ongeluk mijn opening verwijderd. Want ik dacht, ik was een leuk sfeerbeeld aan het maken, maar het was geen leuk sfeerbeeld. Dus ik dacht, ik verwijder het, maar blijkbaar heb ik ook mijn hele intro verwijderd. Dus hallo. Ik stond heel vrolijk op, maar ik ben heel chagrijnig omdat ik ineens allemaal dingen moet doen en dingen niet mogen. En ik met mensen moet praten vroeg in de ochtend, terwijl ik straks ook nog 10 uur moet werken. Dus daar heb ik niet heel veel zin in. Dus ik ben echt heel chagrijnig, terwijl ik een kwartier geleden nog heel vrolijk was. Maar goed. Ik ben ook echt geen ochtendmens, dus in de ochtend moet je me echt even met rust laten dat ik even wakker kan worden. Dus even omschakelen weer naar juf zijn en ook wat je qua eten moet meenemen en dat soort dingen. Misschien ben ik eigenlijk later dan ik zou willen. Maar goed, het is echt heel erg wennen als je gewend bent dat je gewoon je hele leven lekker rustig in je eentje bent en dan gewoon kan pakken wat je wil. En nu ineens moet je overal rekening mee houden. Heel vermoeiend voor je brein. Alle regels zijn anders dan bij jezelf. En dan mag het weer wel en dan ga je ervan uit dat andere dan dus ook mag en dat kan dan dus weer niet. Bij je ouders wonen is het gewoon niet heel erg makkelijk als je 30 bent. Het is echt, alles doen ze anders. Dus je doet zo je best om het op hun manier te doen, maar het is steeds niet goed. Nu is het gewoon dat ik denk dat ik een bepaald soort brood mag pakken en dat mag dan niet. En uiteindelijk dan zeg je het mag niet en dan mag het toch weer wel. En gewoon, nu loop ik gewoon huilend naar mijn werk. Ja, ik deel het niet heel erg omdat ik niet echt zin heb om negatief over mijn ouders te praten. Want ik heb natuurlijk hartstikke leuke ouders. Maar het is heel vermoeiend om op je 30ste bij je ouders te wonen. En als je elke dag meerdere keren per dag te horen krijgt wat er dus niet goed is of anders moet. En dan is het weer niet goed en weer niet goed. En dan heb je eindelijk denk je, oké, dit moet dus zo. En dan moet het volgende week ineens weer niet zo. Dat ik echt denk, ik houd het echt niet vol. Zeg maar, heel heeft in 4 jaar nooit aan mijn hoofd gezeurd. En nu word ik gewoon, een paar keer per dag wordt er gewoon aan mijn hoofd gezeurd. En ik trek het gewoon niet. En vooral in de ochtend, je moet al 10 uur lang werken. En dan moet je daarvoor ook nog eens gezeik en praten. En laat me gewoon met rust, weet je wel. Hallo jongens, de dag zit erop. Al een tijdje, het is bijna 4 uur. Ik heb eerst even het bord klaargezet. Want dat zijn van die dingen die je dan aan het eind van de dag waar je geen zin meer hebt. En nu ga ik even tijd maken voor wat, ja, gewoon wat klasmanagement dingetjes die ik wil doen. Ik ben wel weer heel moe. Niet door vanochtend hoor, dat is gewoon. Maar het is gewoon, ja. Ze hebben heel veel moeite met luisteren. Dat is echt wel opvallend. Dus ja, daar zit ik bovenop, maar dat kost heel veel energie. Dus dat is echt, daar moet ik echt heel veel, heel hard moet eraan gewerkt worden. Het gaat echt wel beter, maar het is wel opvallend. Dus ja, allemaal dingen waar ik aan denk van ja, ze moeten in een lange rij. Maar ik wil echt dat ze gewoon maatjes hebben, want die rij is te lang. En achterin staan ze gewoon te ver bij mij vandaan. En dat lukt nog, nou ja, van alles. Oh, we zijn naar buiten geweest trouwens, spontaan, superleuk. Samen met de onderwijsassistent. Natuur ingegaan. Grappig, want er is niet heel veel te zien op dit moment. Maar dat is ook alweer interessant. Waarom zijn de bomen zo kaal? Dan mochten ze dingetjes verzamelen die op de grond lagen qua takjes en dingetjes. Maar ook als ze afval of iets wilden. En iemand wilde dat. Ja, dat maakt me dan ook niet uit als je maar weer je handen was. Niet te vieze dingen natuurlijk. Maar gewoon lekker geplakt op papier. Gaan morgen mee verder. Gewoon wat zie je nou nu eigenlijk in de natuur? Ik vind dan ook als iemand dan heel crea-bea is en zegt. Ja juf, ik zie vooral een rits op de grond liggen. En weet je, dat soort plastic zakje. Vind ik dat ook goed als je dat dan in je tekening verwerkt. Dus dat was wel leuk. Maar nu ga ik gewoon weer even heel hard aan de bak. Ja, ik wil een stoplicht. Ik wil zo'n fluisterstem ding. Ik wil van alles. Maar ik moet eventjes focussen. Dus oké, bye. Zo, het is 6:30. Iedereen gaat weg. Beter. Normaal is iedereen ook nog bezig. Ik heb een prachtige foto van mezelf laten maken. Want hier voor de deur hangt mijn foto nog niet. Het is niet officieel, maar ik denk dan hangt er vast wel. Dat vinden de kinderen leuk. Ik heb allemaal niveaugroepjes in Word gezet. Ik heb wachtwoorden en zo ben ik mee bezig. Voor ook als ooit iemand ziek is dat het er is. Picto's, de zwart-witte. Oh, deze is echt heel lelijk. Huh? Dit is tegen overprikkeldheid. Ik heb dus luisterhulpje. Vind ik leuk. Ik weet zeker dat ze daar gevoelig voor zijn. Dat ze dan dus diegene, die twee, moeten dus extra goed dat doen de hele tijd.
Klasvegen, tafel schoonmaken, kasten netjes maken, bakjes op tafel controleren, stoelen op tafel zetten, uitdelen. Kasten netjes maken heb ik 2 keer. Oh, nice. Vooraan in de rij, kapsel controleren, vloer controleren, anderen extra goed helpen. Oké, dit moet dus opnieuw. Beter, want anders zou ik het nu gaan lamineren en dus moet dat nu niet gaan doen. Dit vind ik niet heel mooi, maar ik dacht ik doe gewoon even simpel. Over je stemvolume. Ik ga even testen of er eentje met 3 soorten beter werkt of eentje met 5 soorten stemmen. En dan morgen lettertoetsen. Morgen wel. Oh, echt een drukke dag morgen. Want 2 toetsen en dan ook nog bijvoorbeeld een letterhoed maken. Best wel veel. Ik ga denk ik gewoon lekker naar huis en nu stoppen. Ik heb best veel goede dingen gedaan. Oké, 6:10, let's go home. Ik heb zo ontzettend veel honger. Dat brood, gewoon van dat dunne, goedkope brood, dat vult echt niet. Ik heb nu al uren niks gegeten. Ik krijg het dood. Dus morgen wil ik echt weer dat stevige brood mee hoor. Het is gewoon niet genoeg. Ja, 4 van die boterhammen, maar die boterhammen zijn natuurlijk in 1 hap op. Dat vult gewoon niet. Ik ben echt gewoon dat ik zo... Morgen moet ik echt meer eten. Ethan Dijfje en papa heeft voor mij vegetarische burgers gemaakt. Dank je. Wel benieuwd waarvan. Linzen. Helemaal linzen. Verse linzen en ei en... Zo. Champignons. Noten ook. Pijnboompitten. Nee, walnoten. Lekker. Het maakt heel gezond. Dat zou jij heel lekker vinden. Hè? Dat mama dat ook wel lekker zou vinden. Geef me eens. Ja, dat is superveel. Jullie hadden ook gewoon dit kunnen doen in plaats van vlees. Jongens, ik ben heerlijk in bad geweest. Helemaal opgeladen. Heerlijk. Niet te lang. Mama wou om 9:00 weer de badkamer. Die ging sporten. En nu zit ik eventjes mijn laatste beelden van mijn vlog te editen. Nog even 10 minuutjes denk ik. En dan ben ik ook lekker 9:30 naar boven. Ga ik nog een beetje op mijn telefoon, maar dan leg ik lekker op tijd in bed. En 9:30 is niet eens zo heel vroeg, want ik word toch 6:00, 5:45 dan wakker. Meestal 1 kwartier voor mijn wekker, ja, dan ga ik gewoon opstaan. Dus ja, lekker. Lekker fresh haar. Sfeer is weer gezellig. Het liefst deel ik het niet omdat het over mijn ouders gaat. Maar ja, het is wel de realiteit. Ik denk dat iedereen begrijpt dat het, als je 30 jaar bent, al 12 jaar op jezelf woont en zelfs bonusmoeder bent geweest, dat het dan best wel lastig is om weer bij ouders thuis te wonen. En dat het voor hun ook lastig is. Want ja, zij zijn al 12 jaar lang gewend om alleen te wonen. Of iets korter. Oh, die wonen iets langer thuis. Maar het is gewoon lastig. Dus ja, het gaat in principe prima. Alleen steeds zijn er nog van die kleine dingetjes die ik dan niet goed doe. En dat is gewoon vervelend. Voor iedereen. Dus ja, oké. Maar ik zie jullie morgen. Oh, en waarom ik me ook wel blij voel. Het is best wel pittig dus. De groep en zo. En gewoon... Maar 2 dagen hier zijn, maar ik kreeg dan mijn eerste positieve berichtje van een ouder over hoe blij haar kind uit school kwam. En haar dochter doet ook echt super goed haar best met het stilte teken. Super leuk, veel complimentjes krijgt ze. Je probeert natuurlijk iedereen te complimenteren, maar zij is echt de hele tijd gewoon heel erg goed dat stilte teken aan het doen. En waardoor het gewoon echt lekker verloopt de dag, dus dat is ook wel heel fijn. En toen had ze wat de moeder bericht gestuurd hoe leuk ze het vond. Dat we buiten waren geweest en zo. Dat vind ik dan heel attent als een ouder dat dan ook even stuurt, weet je. Dat is toch leuk. Er zijn vast meerdere kinderen die het leuk vonden. Maar dat je even de moeite neemt om zo'n berichtje te sturen. Ik ken die moeder verder niet. Dat vind ik dan heel leuk. Dan maak je de juf ook weer blij mee. Lekker een soepje mee vandaag. Dan ga ik het tijdens de gym lekker opwarmen. Ik ben echt geobsedeerd met deze vogel. Even snel make-upje opdoen. Mijn moeder is nu trouwens boven aan het rommelen in plaats van beneden, zodat ik ook eventjes rustig kan opstarten. Ik zei, nou, dat hoeft nu ook niet dat je dan je hele ritme aanpast. Maar ik vind het wel heel lief, want ik vind het ook gewoon fijn om even rustig de dag te kunnen beginnen. Weet je wel? Want je moet al zo lang werken. Dus ik vind dat wel heel lief. En ja, ik ben toch om 7:30 weg. Dus dan kan ze lekker ook hier beneden haar ding doen. Maar wel schattig, ging ze het ook de vaatwasser. Terwijl ik ging douchen, ging ze even de vaatwasser uitruimen. Ging ze daarna even boven, dan moet ze ook van alles doen. Aan de slag in plaats van hier. Want dan is het toch heel druk. Iemand die dan net aan het rommelen is en tegen je aanklet. Nou, gisteren dus ging zeuren. Dus ik vind het dan wel heel prettig dat er dan iets fout gaat. Maar dat het dan... Meestal ben ik wel degene die dan een oplossing zoekt. Maar dat zij dat nu doet, vind ik dan wel heel fijn. Dan voel je je wel gehoord, weet je wel. Het is wat werk, hè? Dank je. Ik heb
er weer zin in om de kinderen weer goed in het gareel te krijgen. Het is wel heel gezellig, want een kat is dus wel leuk eigenlijk. Maar eigenlijk is een parkiet leuker, want die zit echt op je. Die communiceert echt met je. Die kan je gewoon pakken wanneer je wil. Hij is super dik. Oh my god, dit is zo lief. We zijn echt maatjes. Het enige wanneer hij dus irritant gaat roepen is als er bijvoorbeeld, als ik aan het editen ben, wordt hij echt geflipt. Of, nou, papa ging net een filmpje op zijn telefoon kijken. Gewoon als hij dat soort geluidjes hoort, ja, logisch. Dan denkt hij dat hij moet antwoorden. Dat is ook echt wel logisch. Verder is hij echt een cutie. Waarschijnlijk zit er nu wel een poepje op, maar vogelpoep is echt totaal niet boeiend. Dat haal je er echt zo. Maar goed, we hebben vanmiddag dus een werksessie. Waarvoor ik laatst extra naar school ging. Dus op zich wel fijn dat het een keer op mijn dag is, maar... dat betekent wel dat je natuurlijk nu nog minder tijd hebt om je dingen te doen. Dus dan ben ik wel, ik wist het pas net. Dus ik ben wel blij dat ik gisteren dus een beetje die klasmanagement dingen heb gedaan. Die wil ik nog wel even lamineren vandaag, maar ik heb ook gym vandaag. Dus dan kan ik ook dat nog doen. Ik vind deze brow wax, die heb ik trouwens van Lotte gekregen, vind ik helemaal niet fijn. Want hij laat echt witte stukjes achter. Dus ik doe het op, zodat die wenkbrauwhaartjes gewoon... Ja, deze zijn lang, dus die gaan soms dan bewegen. Ik doe het eigenlijk puur op omdat ik het heb. En dan doe ik even zo, want anders zie je echt wit. Het lijkt bijna van dat spul wat je voor je mascara op doet, weet je wel? Van dat witte spul. Ik merk wel dat de kwaliteit van mijn haar achteruit gaat nu ik het dus vaak verhit. Ik heb het dus gisteren gewassen en net even gedyson, maar er is niet heel veel van te zien. Maar het duurde echt lang voordat het een beetje normaal werd. En toen dacht ik, nou ja, laat maar. Maar ik vind, weet niet, als juf vind ik het dus best wel leuk. Eigenlijk dacht ik, het boeit dus niet hoe je eruit ziet. Maar eigenlijk is het dus wel heel leuk om leuke kleren aan te doen. Ik heb wel steeds vaak hetzelfde aan, maar ja, dat boeit niet. Maar om gewoon leuke schoenen of leuke oorbellen of je haar. Want kinderen kijken gewoon naar alles. En sommige kinderen vinden dat gewoon zo leuk... Dat je ze daar gewoon ook echt blij mee maakt. En dat herinnert ze dan aan de juf. En dat je een beetje een typische dingetjes hebt, weet je wel. Van, oh, juf Charlotte heeft dit en dit en dit. Vinden ze dan gewoon leuk. Dus gisteren had ik mijn haar vast. Ik zelf ook mooi. Maar ik merk de kinderen vinden het dan leuk. Van, oh, juf, mooi lang haar. Als ik het dan helemaal mooi heb geveund. Nou, nu is dat niet helemaal gelukt. Maar dan zeggen sommigen ook, oh, juf, lekker mooi zacht haar. En dan sommige jongens en meiden vinden dat gewoon heel leuk. En dat vind ik dan zo schattig. Met die glitterschoenen, weet je, of een dierenbroek, sterren oorbellen. Dat zijn gewoon kinderen die dat gewoon heel leuk vinden. Dus dan vind ik dat ook gewoon leuk om te doen. Nou, ik heb het gevoel dat de dinsdag gewoon altijd een fijnere dag is dan de maandag. De maandag is het gewoon weer heel erg inkomen. Zij komen net van het weekend. En natuurlijk drie dagen daarvoor een andere En drie dagen daarvoor natuurlijk een andere juf. Ik heb gisteren aan mijn mascara lopen pulken. Als ik dus heel moe ben aan het eind van de dag, ga ik dus pulken. En ik ben weer heel veel wimpers verloren. En echt, ik heb zoveel mazzel dat die wimpers steeds weer teruggroeien. Maar op een gegeven moment groeit het gewoon niet meer. En dan ga je echt zwalen. Het is nu weer helemaal gat. Het was weer helemaal mooi. Vorige week was het ook wel slecht hoor. Zat ik ook al te pulken. Maar ja, een tijdje terug was het echt weer helemaal mooi geworden. Dus ik moet echt, nu ik dus weer meer mascara draag, moet ik er echt op letten dat ik dat niet pulk. En anders toch maar gewoon van die slechte mascara kopen die je er niet af kan. Die er gewoon afvalt als je pulkt en niet die wimpers eruit. Ik heb gisteren ook in de klas, als ik dan zo te pulken, nou, ik heb zoveel wimpers, niet normaal verloren. Deze kant valt nog mee. Het is echt zo zonde. Maar we hebben gisteren ook Engels liedje gedaan. Ik ga dus nu elke maandag. Ik zeg gewoon, wie wil er een onderwerp kiezen? Dus, en dan leg ik ook een onderwerp waar het liedje over gaat, weet je wel. Ga ik daarop zoeken en dan had ik dus een Engels liedje over iemand zei de ruimte. Ik denk, nou, dan gaan we deze week, maandag en dinsdag, gaan we dat liedje dan een paar keer luisteren. En er zit ook een leuk filmpje bij. Sommige kinderen kunnen super goed Engels. En andere nog helemaal niet. Ik vind het altijd heel leuk om Engels te geven, maar dat moet dus niet. Maar daar probeer ik dus wel tussen alle verplichte lessen door een beetje tijd voor te maken. Dat ik dat soort dingen ook kan doen. Want dat maakt mij ook wel hoe ik als juf ben. Ik wil gewoon heel erg mijn eigen ding terugvinden van hoe ik het ook weer deed. 7:45. Nog 6 minuten, dan ga je. Uiterlijk. Maar weet je, dat duurt 10 minuten. Nou, op pauze zetten. Een zinnetje. Sommigen horen, sommigen lezen het. Wat betekent dit? Weet je? En dan hebben ze zoveel geleerd qua Engels. Dat vind ik echt heel leuk.
Ik weet niet waarom ik elke dag verkouden wakker word, maar oké. Ja, dus ik heb er wel weer zin in vandaag. Maar het fijne is wel dat mijn moeder er ook heel erg voor open staat om dingen waar ik in geloof ook over te nemen. Waardoor de kinderen dat ook op haar dagen leren. En je dan uiteindelijk in de hele groep doortrekt. De hele week door, dus dat is ook wel fijn. Nou vind ik het ook wel fijn dat ik gisteren een beetje die klasmanagement dingen heb kunnen doen, weet je wel. Zoals die taakjes en zo. Dus het komt allemaal goed. Jij bent heel erg dik. Omdat jij zo dik bent, komt alles goed, chico. Want dikke dieren zijn mijn favoriete dieren. Oh, ja, dikke dieren zijn de leukste dieren. Net gingen we een beetje water drinken, net als ik altijd met Bolly deed, hè. En met Bolly ging ik ook altijd een beetje water. Oh. Ja, je bent zo lief. Deze vogel is niet normaal. Ja, je bent zo schattig. Ja, je bent zo lief. Toch niet normaal dit? Ik hou echt van dit wezen. Oké, chick, ik ga naar mijn werk. Jij gaat lekker met die Eline spelen. Je bent zo mooi. Je bent zo mooi. Ik hou echt van dit ding. Oh, als ik jou naar de klas meenam, werden de kinderen echt dol, chico. Oh, ik ga nu zoveel fijner naar mijn werk, bizar. Ik zei ook tegen mijn moeder. Thanks voor de rustige ochtend. Ja, dat is gewoon prettig. Het is gewoon, als je al zo lang moet werken, maar ook los daarvan. Dan een beetje rustig opstaan, ja. Lekker. Het is 6 uur. Ik heb voor het eerst werkboekjes gemaakt. Dat is wel leuk. Dit is voor mijn moeder morgen. Er staat een beetje veel op, maar het zijn zeg maar geen echt themadoelen. Dus ik moet het een beetje zelf bedenken. Grappig, je zou denken niemand leest dit. Maar ik heb heel veel juffies erbij die dus alles lezen wat ik opschrijf. Dus veel plezier met lezen. Ik hoop dat het klopt. Ik heb ook wat meer van deze opgehangen, want we hadden geen haakjes. En mijn moeder had het besteld. Ze zijn er niet zo goed. We krijgen als het goed is betere. Maar nu hangen er ook weer wat meer woorden. En de taakjes, ja, eentje was net te veel, maar er komen nog 2 kinderen bij, dus dan kan dit weg. Maar de taakjes zijn echt een groot succes. Alle namen staan er dus aan gekoppeld. Zo. Ze vonden het echt fantastisch. Ik heb er zo heel lang aandacht besteed aan gewoon hoe we met elkaar omgaan. En evalueren, bespreken, doelen opstellen. Dat kan gewoon makkelijk met de groep 3. Dat was echt heel goed. En ik had een heel mooi moment vandaag om 11:40. Dat ik in mijn handen klapte om mijn aandacht te voegen. En iedereen keek naar me en was stil en stopte met werken. En ik zat echt, yay, heel theatraal overdreven gedaan. Dat is leuk. En in de ochtend hadden we besproken hoe fijn het is om iemand te helpen. En dat je dan een warm gevoel van binnen kan krijgen. Helemaal blij. En ik werd een beetje rood. Toen zei iemand, Jeff, je wordt rood. Zeg ik, ja, dat is dat mooie warme gevoel. Ik ben gewoon heel erg blij. Ik ben heel erg trots. Het is fijn voor mij dat ik niet hoef te schreeuwen en te wachten. Maar ook gewoon trots dat jullie dit kunnen al. En toen zei iemand, juf, je moet bijna huilen. Ik zeg, nou, ik word misschien wel emotioneel. Ik ben zo trots. Dus dat was heel leuk. We hebben dus ook helemaal klassikaal besproken. Ik wou eerst zelf de maatjes maken met Eline. Klassikaal gedaan. Besproken dat je je maatje niet gaat uitkiezen op wat je gezellig vindt. Maar dat je iemand kiest waar je wel prettig bij voelt. Maar waar je heel goed mee kan werken. En die jou kan helpen. Of jij kan diegene helpen. Dus ja, goede samenstelling. Oké, jij hebt moeite met luisteren. En klets heel veel. Jij mag jij wat meer voor jezelf. Of nee, voor jij die koppelde ik dan weer aan iemand die wat stiller is. En iemand die, ja, ik vaak aan moet spreken op negatief gedrag, koppelde ik weer aan iemand die juist wat assertiever mag zijn. En zo hebben we dat een beetje klassikaal gedaan. Dat was echt heel leuk. Je mocht ook zeggen als je het niet wilde. En zo hebben we dat helemaal goed zonder ruzie en gedoe gedaan. En dat zijn dus uw maatjes. En die hebben dus samen een taakje wat elke maandag of vrijdagmiddag wordt veranderd. En die zijn dus ook de maatjes in de rij. Dat werkt ook heel goed. Nou, ja, heel blij. Het is wel even bikkelen, maar de klas heeft er heel veel aan. En mijn moeder ook. Dit heb ik even netjes gemaakt. Vrijdag hebben ze een letterfeest. Dus letterpetten gemaakt moest gebeuren. Is ook helemaal gelukt. Rekentoetsen zijn gelukt. En heb ik allemaal nagekeken. Eline gaat invoeren. Dit moet ik dus nog nakijken, maar
Heel misschien, ik heb al zoveel gedaan, doet Eline dat wel. Want ze hebben nog een dag om aan hun werkboekje te werken. Dus dan kan Eline dit nog wel eventjes nakijken. En maken ze het morgen af en dan gaat dit mee naar huis. Rekenen is vandaag ook meegegaan, want die kern is ook klaar. Aan dit boek kom ik helaas nog niet toe. Want daarvoor gaat het allemaal nog niet rap genoeg. Maar we gaan wel heel erg vooruit. Dit is Da Vinci. Dit waren de toetjes. We hadden 2 dagen, maar ik heb blijkbaar... Ik heb bijna alles al af, bedoel ik. Dus ik heb ook leuke boekjes voor het eerst gemaakt. Van jufcindy.nl met allemaal kern 5 en kern 6. Veilig leren lezen, werkbladen. Mocht in kleur. Vind ik leuk, met een nietje. Weet je, dan is het niet alleen voor morgen, maar ook voor mee naar huis of in je laadje. Om nog even te oefenen op een leuke manier. Als ze dus al getoetst zijn en hun werkboekje af hebben, kunnen ze dat lekker doen. Voor sommigen is het misschien te makkelijk. Die kunnen gewoon lekker lezen of wat anders. Maar dan heb ik in ieder geval een leuk boekje. En dit is een schaduwtoets. Dat is de toets die ze bij dit blok gaan krijgen. Maar die toetsen we dus al voorafgaand aan het blok. Dus morgen beginnen we niet met blok 6 les 1. Maar ze gaan eerst de toets maken, zodat wij al een beetje weten wat ze nu kunnen. Daar ben ik echt ook voorstander van. Dus dat doen ze hier gelukkig ook. Dan weet je al precies wie wat al... Vooral ook fijn om te weten wie wat echt al kan. En natuurlijk ook wie het nog lastig vindt. Maar dat merk je vaak al tijdens de lessen. Maar vooral wie het al kunnen. Dan kan je die heel goed al andere dingen laten doen. Dus ja, super. En we missen de C, werd ik vandaag op geattendeerd. Dus dat moet ik even vragen hoe dat zit. Want iemand zei, gaan we niet de sch leren? Zei ik, ja, dat is gewoon SCH. Zei dus, we hebben nog geen C. Dus dat ga ik even vragen. Ga ik ook nog even in mijn overdracht er aan toevoegen. Gewoon te editen. Ik ben elke avond aan het editen. Chica. Hoi Dikkie. Ja, lekker Dikkie. Ja. Hallo jongens, ik ben vandaag zo moe. Maar niet erg, gewoon echt moe moe. Gewoon ik denk, ik ben gewoon moe. Zeg maar, van het it's okay. Dus ik heb lekker... Zou daar eindelijk mijn hoesje zijn voor mijn telefoon? Ik heb zo'n... Ik zie een postbode en het al 2 dagen geleden al mijn zorg moet zijn. Jeetje, je ziet het ook kapot. Ja, daar is het volgens mij. Het gaat nu door de briefbus. Ja? Ja. Dat is zo'n MagSafe hoesje dat je in de auto zo kan opladen, draadloos. Ik kan niet meer, misschien ga ik wel niet sporten. Je ziet het ook echt, ik ben zo intens moe, ik weet het niet precies. Maar ik heb gewoon wel lekker geëdit en een beetje gechilled met cheek. En mijn vader werkt ook thuis. Hier ben ik een soort van random dragon fruit dressing aan het maken. Want we eten vandaag een beetje een random diner. Ik vond het wel lekker om wat groenten en sla bij te hebben. Dit is mayo, dragon fruit. Ui, het lijkt net biet. Olijfolie mosterd, ik moet het nog proeven. Maar ik vond het wel leuk. Dit is lekker mozzarella, van die luxe mozzarella met tomaatjes die op moesten. En daar moet dan nog olie, zout en peper bij. Ik heb allemaal dingen gewoon uit de koelkast gepakt. Dit is courgette, oesterzwam. Gisteren aten we dus een soort van shawarma van oesterzwam. Dat was echt niet normaal lekker, had papa gemaakt. Hé, een S. Oh nee. Paprika, een beetje tomaat nog. Courgette, komkommer dus. Dat was het. Met dressing erbij. Het zit allemaal lekker. En nu wil ik eigenlijk dus gaan sporten. Ik vind wel dat ik moet gaan. Ik ben zo moe. Het is niet normaal. Maar ja, dan ben ik in ieder geval geweest. Oké, een kwartier later. Ik ga nu naar buiten. Ik ga nu fietsen naar sportschool. Als ik helemaal buiten ben, voel ik me sowieso fitter. Dus let's go. Leg day. Hi, welkom bij Babbelhaf. Zoals jullie zien sta ik in een nieuwe setting. Kijk, want ik woon momenteel bij mijn ouders. En mensen die mij vloggen, die hebben dat. Mijn vloggen, ja. En mensen die mij volgen, maar die op mijn Instagram zien, die weten dat we bij met elkaar zijn. En dat ik mijn woning was. Zie je dat hij niet in de kast hoeft? En ik woon dus tijdelijk bij mijn ouders. En dit is Chico. Nou, en Chico die maakt best wel veel herrie, dus die moet straks ja, nog even weg. Ja, die moet morgen misschien weg. Ja, dan doe je hem in dat kootje wat daar ja, staat. Dan mag je hem op mijn kamer zetten. Anders ben je een beetje stil. Ja, jij wordt straks denk ik naar boven, want jij gaat de hele babbelhap verpesten, Chico. Vooral als de zon schijnt. Auw, niet zo hard in mijn oor. Jeetje, ben je vrolijk. Ik ben alles voor het babbelhap aan het klaarleggen, jongens. Ik heb niet zo lang geslapen als ik wilde, maar goed. Ik ben de ingrediënten aan het klaarleggen. Schaal om het in te doen, om te koken, om te bakken. Vergiet. Het is wel lekker dat er zoveel ruimte is hier. Ik ben dus alle luxe plekken weer dicht aan het doen. Want er komt allemaal zon van die kant. Over 2 uur. Oh, nu valt het mee, maar die zon staat nu daar. Straks is hij denk ik nog daar. Oh, lekker gaat boven. Oh. Dit kan wel volgens mij. Maar ik heb alles dicht moeten doen. Maar ja, dan wordt het donkerder. Maar als ik het open doe,
zit je vol in de zon, want de zon schijnt. Oké, ik ga even wat eten. Ik heb deze muesli besteld bij Crisp. Vet duur, maar niet zoveel suiker. Ik heb al heel lang geen muesli gegeten. En dit had ik al een tijdje geleden. Amandel. Hoor je dat de wekker nog steeds aanstaat? Zo leuk. Eeuw. Gadver. Chico, hou eens op. Dit is heel vies. Niet doen. Eeuw. Oh, dat is vies. Ja. Beter voor de dieren, maar ik vind het heel erg wennen. Nu begint het ergens op te lijken. Het zal vast wel lekker zijn. Het geeft heel veel vlekken. Echt heel erg. Hier zit echt geen smaak aan trouwens. Niet je geld waard, maar... Ik ben gewoon obsessed ermee. Maar eigenlijk vind ik degene die... Chic! Ik kan gewoon niet praten. Die witte van binnen vind ik wel lekker. En deze is wel mooi. Dit neem ik mee naar boven. Samen met dit. Bye. Leuke intro. Mijn vlogs be like. Zit ik nu niet vol met mijn... Wacht even. Funani? Nee, ik heb een broekje aan hoor. Oh ja. Oké, kijk. Volgens mij doet hij het. Hij is wel mooi dit kleurtje. Jawel hè? Ja. Alleen hij... Ja, hij staat wel echt op instorten. Even kijken hoe hoog die komt. Nou, ik denk... Als we deze in ieder geval zo hebben. De bedoeling is dat ik hem dan hier niet zie, maar hij zoomt zo erg in dat je dus de snijbeelden en zo ziet, weet je wel? Ja, weet je. Maar kan je camera ook kantelen? Nee, hè? Ja, ja, kijk, je kan hem zo doen. Dus je kan dit, kan je zo doen. Oh, top. Zie je? Zoepa. Succes, doe ik mijn mascara. Charlotte is er. Wat raar eigenlijk, hè? Dezelfde naam. Ja, hè? Wel als je het hardop zegt. Als, je het niet, als ik het lees, vind ik het niet raar, maar wel hardop. Ja. Ze gaat nog even de make-up opmaken. Ja. En ik ga dit, ze heeft dit meegenomen voor mij, omdat ik dus twee statieven nodig heb. Test. Dus, oh, heb jij een voorkeursplan? Zeker dit ook? Nee, maakt niet uit. Nee? Als ik de hele tijd naar jou moet kijken, is dit misschien beter, want ik heb hier allemaal puisten. Oh ja, dus dit is dit ik misschien... sta meestal hier, dus het voelt heel raar als ik... Nee, maar Rebecca en ik hebben dezelfde voorkeurskant altijd. Oh nee, ik vind het heel... Het maakt me allemaal echt niet uit. Oh. Het voelt zo raar met zo'n kale keuken ineens. Ja, is anders dan die andere natuurlijk. Ja, is niet te vergelijken. Ja, dit is wel jammer, maar als ik het open doe, heb het tegenlicht. Nee, die moet je dicht laten. Ik vind het zo grappig, want tot nu toe heb ik alleen maar hele drukke... Dat heb je misschien wel op Insta gezien. Altijd hele drukke, zoals jij, vrolijke tinten. Oh ja, ja. En dit was verboden, maar ik denk nu, boeien, ik ben er een beetje klaar mee met ja, wat er mag, allemaal moet. Je mag afwijken. Je bent, sinds dus nu ik er ben je in één keer helemaal naar je gevoel gaan luisteren. Ja. Nou. Oké, wij gaan... Ik vind het wel leuk om dit even zo neer te zetten. Ja, dat vind ik ook heel leuk. Om altijd... Een timelapse. Rebecca had dat ook. Vond ik zo leuk. Ik kan dat niet, want dan moet ik dus nog een camera kopen. Dat vind ik te duur. Ja. Oh, hier staat het op. Jouw ding. Oh ja. Ik heb ook nog maar één keer in deze keuken gekocht. Ik wil dit ook voor de onderwijsreis. Leuk toch? Hoe heb je dit gemaakt? Zelf. Jij hebt echt, je hebt echt een vogelmeid, hè? Nou, ik hou wel echt van vogels, ja. Maar het is niet eens mijn vogel. Ik heb wel een aantal vlogs gezien in de periode dat jij nog alleen woonde, nadat het uit was met Ruben. Dat je toen met je vogeltje woonde en... Ja, maar jij hebt, want volgens mij heel lang geleden reageerde je op. Ja, ik heb ook een aantal, een periode heb ik wel heel veel gevolgd. Ja, toen dacht ik dat jij dus nog geen kanaal had ofzo. Ja, had ik wel. Ik had hem eerst hierop. Ja, dat lijkt me beter. Oeh! Wat gebeurt er? Gaat het? Ja, maar nou, ik het leek alsof er een stok... Nee, mijn bil ging hier tegen, maar ik dacht echt, oh nee, ik sloop die hele meubel, joh. Kijk, nu weet ik dus niet, nu ik juf ben, of ik nog dat soort stukjes in mijn vlog mag laten. Nee, dat doe ik sowieso niet. Zelfs als niet juf doe ik dat niet. Nee? Nee, ik haal dat er allemaal uit. Ja, ik vind dat scheld ook nooit. Maar dat is gewoon meer, los van wel of geen juf zijn, is het gewoon niet wat ik wil uitstralen. Oh ja, mij boeit dat dus eigenlijk niet. Nee, mij ook niet.
Voor mezelf niet. Ja, maar voor... Wat? Maar mijn type volgers wel. Ja, mijne dus niet echt, maar... Gek is dat dan, hè? Ja. Ja, maar daarom, jij komt... Dat is het goede woord, denk ik. Ik weet heel goed... Heel braaf was. Nee, alleen ik ben heel secuur met wat ik zeg. Ja. Je zult mij ook bijna niet horen ummen in je video. Omdat ik heel bewust ben van... Oh, wat heerlijk. Mijn woorden. Editen. Jij zei inderdaad geen um. Nee, dat weet ik. Wat vermoeiend voor je brein. Ik denk nooit naar. Gaat ondertussen automatisch. Maar dat zijn wel dingen waar ik heel erg op let. Vermoeiend? Ja. Jij bent echt veel vermoeiender in je brein dan ik. Ja, maar ik ben me heel zelfbewust. Heel erg. Ik ook, maar ik doe het gewoon. Ja, ik niet. Maar jij gaat dat denk ik echt zien met editen, dat je mij bijna niet hoort zeggen. Ik merkte al dat ik... Jij doet heel erg alsof je al gewoon heel chill aan het presenteren bent. Ik dacht al... Maar dat gaat automatisch. Ik hoef helemaal niet met editen veel te veranderen, dat dacht ik al. Hoe jij praat. Maar dat is misschien ook het juffending. Ja, jij zegt ook inderdaad van we gaan nu en dan gaan we dit. En ja. Ik weet dat andere YouTube vriendinnen van mij die hebben dan soms moeite met vloggen. Van oh nee, ik moet content maken, ik zie er tegenop. Maar heb jij ook wel eens dat je dat denkt toch, ik moet even wat filmen? Een balans. Nou, ja, soms vind ik het moeilijk, want dan wil ik het een afwisseling en dan wil ik... Jij denkt echt veel. Ik denk heel veel na. Ja, ik denk echt. Je werkt in deze paar uur jij, ja, bizar. Ik vind dat heel grappig dat jij na 3 uurtjes al zo erg merkt dat ik overal over nadenk. Nou, ik observeer mensen en ik zie meteen dat ik denk... Ik denk over alles na. Heel grappig. Ik ook, maar op een andere manier. Ja, maar ik vind het vooral grappig dat jij dat dus opmerkt. Dat je dat observeert en analyseert. Want er is nog nooit iemand in mijn omgeving geweest die zegt... Hey, ik zie dit en dit en dit bij jou. Nee? Nee. Dus ik vind dat eigenlijk heel prettig, omdat ik dan een soort herkenning krijg. Ja. Zonder er naar te vragen en dat geeft het gevoel, hey, wordt gezien en het is prima. Maar ja, dat heb ik sowieso wel. Ja. Ik vind dat ook heel interessant aan de mens. Want ik denk meer achteraf nadenken en jij denkt vooraf wel heel erg na. Echt. Maar, heel anders. Je bent 30. Maar jij komt ook heel goed weer terug op een onderwerp. Ja, want je was jezelf aan het voorstellen. Ja, maar jij doet dat bewust en ik ben zeg maar, het popt op een gegeven moment weer op in mijn hoofd van oh ja, ik was dit aan het vertellen. Maar bij jou merk ik dat het heel bewust is van ik was dit aan het, jij was dit aan het vertellen. Ja, ze is 30. Ja, ik ben 30. Ik ben net met mijn relatie gesproken voor de tweede keer. Mm-hmm. Er wordt heel lief op gereageerd altijd op YouTube. Je bedoelt dat je met hem voor de tweede keer uit elkaar bent? Oh, dat ook. Maar ik bedoelde... Oh, je tweede relatie? Ja, ik heb een relatie van 6 en 4 jaar gehad. En 2 keer heb ik het eigenlijk verbroken, omdat ik gewoon, als ik iets niet helemaal goed voelt, dan stop ik ermee. En dat vinden mensen kunnen ze heel erg waarderen en vinden mijn volgers vaak een soort voorbeeld van, wow, als jij dat doet, moet ik dat ook, of kan ik dat ook? Ja, luister daarin naar je gevoel. Ja, en ik geloof gewoon heel erg in dat het dan beter kan. Lekker hè, tonijn. Vind je van het eten, mama? Lekker. Mevrouw Brand, ik dacht dus eerst dat jij dit niet lekker zou vinden. Maar het past ook heel lekker gekookt. Ja, ik vind het ook erg lekker. En die pijn van pizza is ook lekker. Wat vind jij van het eten? Ik zou het laten weten in mijn vlog. Heel lekker. Ja? Mm-hmm. Mooi. Zal ik een oven uitzetten? Nee, ik heb wel genoeg, want ik heb dit al als soort van lunch en avondeten. Voort en met babbel maak ik gewoon extra. Behalve als het natuurlijk een toetje is, dan hebben we er niks aan. Poes. Nou, wat vinden jullie ook? Maak avondeten nu? Nou, dat weet ik niet. Goedemorgen jongens. Het is zo lekker dat ik, als ik al heel lang wakker ben, nog steeds een goede morgen kan zeggen. Want ik dus super vroeg op. Steeds denk ik van, ik moet even gaan uitslapen om een beetje bij te slapen. Maar ik sta steeds rond 8 op, want ik heb gewoon geen zin om uit te slapen. Dus dat kon nog wel. Gisteravond ging ik naar bed en toen belde mijn beste vriendin Ro uit Amerika. Dus toen heb ik echt nog een half uur met haar in de badkamer lopen bellen. En het was zo leuk en ik ging daardoor ook zo blij naar bed. Heel waardevol. En mijn andere vriendin, wat ik het laatst heb gevlogd, dat ik haar had gezien voor het eerst in 4,5 jaar, die appte mij net. Dan kom je 13 of 20 maart bij mijn lunchen, dus dat vind ik ook super leuk. En nu ga ik even naar de gym met de auto en dan ga ik door naar mijn huis, dat is dus heel dicht bij elkaar. En dan ga ik dus met Sean, en misschien komt papa ook heel snel even kijken in zijn pauze, ga ik mijn huisje bekijken. En ja, ik ga ervan uit dat ik daar niks kan filmen, want zij zijn natuurlijk gewoon thuis en zij wonen daar nog. Maar wel heel erg veel zin in. Dus ik ga even een mocha nemen, zodat ik een beetje wakker word. En ik ga gewoon lekker zo
zonder make-up. En daarna ga ik naar de... Wat ga ik denk je doen? Wat ik elke week wil doen. Mag je het nu in de comments zetten? Ik ben benieuwd of jullie het weten. Ik ga het straks zien, maar laat het weten als je het goed had geraden. Ik ben natuurlijk weer helemaal zenuwachtig. Pas onbewust word ik zenuwachtig. Daar heb ik gewoon ergens zin in. En mijn lichaam wordt dan zenuwachtig. Dus kan ik niet eten. Moet ik naar de wc. Helemaal nerveus. En ik ging dus met de auto, omdat ik hierna ga sporten. Dat is gewoon met de fiets. Maar dan ga ik weer dus naar de Tikken Max. Het lukte niet om ervoor te sporten. Maar het is heel lastig te bereiken. Dus ik was er al in de buurt, maar toen was het allemaal doodlopen. Dus moest ik helemaal terug. Ik had het eigenlijk kunnen weten. Ik kom net uit mijn huis, jongens. Ik heb natuurlijk niks gefilmd. Ik ben even de nooduitgang aan het testen. Ik ben wel heel blij dat ik ben geweest, hè? Ja. Ik film alleen dit, want ik wil verder natuurlijk ook niks laten zien. Jeanne is met de lift, ik ben met de trap. Het is wel heel chill dat ze een lift hebben, ook met de verhuizing. Maar met de trap, ik woon op de tweede verdieping. Dat is ook niet hoog. Hier kan ik allemaal filmen, want je ziet niks. Maar ik weet niet of ik dit wil filmen, want dan weten mensen waar ik woon. Nee, maar dit niet. Maar de echte diehard mensen weten waarschijnlijk al waar ik woon. Die herkennen het wel. De echte diehard weespers. Chill, hè, dat fietsen ook. Is toch geweldig, Jeanne? Toch ook geen, zeg maar, normaal zet ik nooit mijn fiets in een hok. Huh? Maar Sjan, ik ben zo iemand die te lui is om zijn fiets in een hok te zetten, maar hier niet. Huh? Het loopt helemaal door naar hier. Oh, hier zijn de bergingen. Ik vind wel, die ramen zijn zo vies. Sorry hoor, niet. Maar ook bij mij in mijn huis. Niemand maakt dat schoon. Dat vind ik wel slecht, want je betaalt €150 per maand voor de VVE. 50. Wow. Maar dit is toch geweldig dat je niet echt... Want als jij je fiets in je berging had, zou je hem dan pakken? Nee, hè? Maar hier toch wel? Omdat het niet zo ver is. Maar Sjan, wat vond je ervan? Eerlijk. Wat? Gewoon, wat vond je ervan? Review. Lekker huis zitten. Had je kleiner verwacht of groter? Nou, wat je niet zien op die video, lekker inderdaad wel groter. Ja, hè? Toen ik binnenkwam dacht ik bij de woonkamer echt van, oh my god, dit is echt een klein vierkant. Maar de keuken vond ik weer breder lijken dan ik dacht. Maar het ruikt gewoon heel erg naar hond. Ik hoop dat dat er wel uitgaat. En ik ben geschrokken van de muren, want er zit een soort van lekkage, schimmel, houtrot in de slaapkamer. Alle muren zijn dus blijkbaar niet gestuukt. Wat dan daar inderdaad het onderhoud? Zo slecht. Nou, als mijn moeder dit ziet, zou ze dus ook heel erg schrikken. Want wij dachten dat het helemaal mooi afgewerkt was. Ik weet niet waarom we dat dachten. We dachten dat alle muren perfect wit gestuukt waren en zo. Dat is niet zo. Dus eigenlijk, de vloer vind ik ook niet mooi. Eigenlijk moet de vloer er helemaal uit. Het is vastgelijmd. Kan je het overheen leggen? Volgens mij kan dat niet. Wat een klikkie. Nee, gietvloer wil ik. Moet je helemaal de vloer eruit halen? Ja. Ik heb net trouwens gordijnen besteld voor bijna €2000. Helemaal gek geworden. 1700. Echt gestoord. Maar ik denk, als je zo weg gaat, moet je ogen gewoon gaan stuken. Ja, ik wil gewoon echt een mooi huis. Want als ik ooit een partner krijg en hier weg ga, wil ik het eigenlijk verhuren. Want het is gewoon van mij, hè. Dus dan moet het gewoon mooi zijn. Dus eigenlijk wil ik Arie de stuker bellen. Al het renovliesbehang moet eraf. Want ik dacht, jee, alle muren zijn wit. Ik kan er zo overheen verven. Maar dat is dom, want er zitten allemaal spleten in de muur. Allemaal gaten, gele vlekken. Het is geen verf, het is behang met allemaal spleten. Het is niet mooi behangen. Alleen het plafond is goed. En hele grote structuurkorrels in de wc vind ik ook niet mooi. Op de muur. Dus er moet meer gebeuren dan ik dacht. En goed nieuws, want als je het zo hoorde, is er een kans dat ik er eerder in mag, Jan. Hoor je dit? Ze zei, we hebben wat, maar het is nog niet zeker dat het doorgaat. Maar ik zei, als het doorgaat, is de oplevering dan eerder. Toen zei ze, ja, dan is het al begin maart. Dus als deze optie doorgaat, is het eigenlijk zeker dat ik eerder in mijn huis mag. Alleen als deze niet doorgaat, ja, dan hebben ze niks. Maar zo, hoe ik het aan haar zag, is er kans groot dat het doorgaat. Dus dan mag ik er ineens eerder in. Vind ik bijna jammer. Ik vind het wel gezellig nu bij mijn ouders. Dat hoeft toch niet? Nee, ja. Dan kan ik gewoon rustiger klussen en zo. Jeanne heeft lekker gefietst. Oh, ik ga nu sporten. Goed. Ik heb al gesport. Wil jij nog iets kwijt? Ik heb het koud. Oh ja, waarom heb je eigenlijk geen jas aan? Dit is wel een geweldige uitvinding. Het hoesje is niet mooi, maar op zich kan ik dit hoesje ook gewoon in mijn auto leggen. Dat ik hem alleen opdoe als ik in de auto zit. Maar kijk. Hij laat nu op.
En hij zit vast. Echt geweldig. Maar 13 minuten naar de Tiki Max. Geweldig. Ik heb wel nu al medelijden met al mijn vrienden en familie die bij mij op bezoek gaan komen met de auto. Want het is een doolhof. Ik probeer er nu uit te rijden. Ik kan het gewoon niet vinden. Nou ja, ik ben wel blij dat ik natuurlijk geweest ben. Maar ook, er vielen dus wel wat dingen tegen. Maar goed, dat het is alleen als je alles moet gaan stukken. Dat is wel heftig. Vooral gezien de prijs. Dacht ik natuurlijk dat ik in een woning zou komen die helemaal af was. En daar hebben moeder en ik ons een beetje dan in vergist. Ik weet niet. Ze zijn denk ik in de zomer met al het licht dat je nogal meer ziet. Nou, ik dacht ik vlog toch even daar wat. Dat is toch niet het huis natuurlijk. Maar dat is toch leuk voor jullie om mijn eerste indruk te zien. Dus duimpje omhoog daarvoor. Mijn vader was er eventjes. De adviseur van de gordijnen was niet heel chill. Maar hij was wel vriendelijk. Alleen ik had aangegeven dat ik nog niet wist wat voor gordijn ik wilde. Wilde ik plissé of zo'n luxe flex soort ding, rolluik, gordijn, velour. Ik wist het niet. Ik wist geen kleuren. Van neem alles mee. En hij was super gehaast. Dus ik heb mega snel gekozen. Het is heus wel mooi hoor. Ik heb gewoon een soort beige velour gordijnen. De gordijnen die ik in Zoetermeer had waren echt prachtig. Die bestaan dus niet meer. Ik zei al, die waren zeker te mooi en te duur. Die waren zo mooi. Die heeft H dus nu. Die waren niet normaal prachtig. Dat is er dus gewoon niet meer. De kwaliteit gaat gewoon achteruit van alles. Dus het is een veel dunner velourstofje. Maar het zal ook wel mooi worden. En dan heb ik dus verduisterend genomen. Schilde geld. Maar mijn vader was er ook. Hij zei ja, ik zou het doen. Dus ik was wel blij dat mijn vader er ook bij was. Want eerst zei ik van, nou, doe dan maar niet, want ik heb geen verduisterend nodig in de woonkamer. En in de slaapkamer doe ik dan verduisterend plissé. Want ik slaap aan een overloop. Dat is ook een beetje een nadeel. Maar goed, hè, je kan niet alles hebben. Dus dat plissé kan je dan, zit op je raam, waardoor je ramen ook open en dicht kunnen. Hoop ik toch? Ja, het zit op je raam geklikt volgens mij. Ik hoop het wel, anders heeft hij echt niet naar me geluisterd. Ja, want dat soort aluminium spul vond ik echt lelijk. Dus plissé, die kan je dan ook naar boven schuiven en van boven naar beneden. Heb je gewoon je privacy, maar kan je toch lekker 's ochtends je gordijnen open doen, doordat ik dus ook velour gordijnen heb. Maar toen dacht ik, ja, als ik al verduisterende plissé heb, dan hoef ik niet ook nog eens, ik weet niet of jullie het leuk vinden om te horen, maar ja, ik kan niks laten zien, dus ik moet het vertellen. Dan wil ik dus, ik wil jullie wel in alles meenemen. Dan hoef ik niet ook nog verduisterende gordijnen. Maar toen dacht ik daarna van, ja, zei mijn vader ook, er komt heus wel iets van licht door die plissé heen en ga gewoon even voor het beste. Ja, zo ben ik dus eigenlijk ook wel. Maar echt, mijn hele eerste salaris is meteen op. Bizar. Gewoon, mijn hele maandsalaris is nu gewoon op aan gordijnen. Terwijl ik eigenlijk hoog woon en niet eens gordijnen in de woonkamer nodig heb. Omdat niemand bij me naar binnen kijkt. Maar goed, papa is ook weer van, ja, het is wel fijn voor de zon in de zomer. En ik vind het voor de sfeer ook fijn dat je gewoon gordijnen hebt. Dus ik heb overal verduisterend. Dus in de woonkamer en in de slaapkamer verduisterende velour taupe gordijnen. En dan heb ik dus ook nog onder die gordijnen in de slaapkamer plissé. Dus het is wel echt het allerbeste wat ik had kunnen kiezen. En verder heb ik geen ramen. En heel veel lopen meten. Al kan niet wachten tot ik jullie kan meenemen erin, jongens. Dat ik het echt met jullie kan filmen. Ik heb allemaal maten opgeschreven. Er moet best veel gekocht en gebeurd worden. Gekocht worden en gebeuren. En een kookeilandje zou ik eigenlijk moeten doen van 120 centimeter breed bij 100 diep. En dan zou het echt wel haalbaar zijn. Het wordt wel krap, maar ik wil dat zo graag. Dus nou ja, dat wordt iets. Ik heb nu maten. En dat vind ik fijn. Ik had op de plattegrond ook echt wel dingen kunnen meten, maar dat is zo anders. Wat een herrie in mijn auto. Dat is gewoon zo anders dan dat je het met je ogen ziet. Dus ja, heel blij. En die bewoonster was ook super aardig. Gewoon een meid van mijn leeftijd, iets jonger denk ik. Dus ja, ik kan nu wel door. Ik zat echt vast. En nu heb ik echt van, oh ja, nu heb ik het gezien. Dit was wat kleiner dan ik dacht. Bla bla. Ik heb maten. Nu kan ik lekker aan de slag. Dus ik ga jullie lekker meenemen erin. En stop ik nu weer met vloggen. Anders wordt het weer veel te lang. Oh, kijk, ze hebben echt mega kussens. Bij de acetion. Big. Oh, en ze hebben deze weer. Die van ons is ingestort omdat ik heel hard erop ging zitten. Deze is wel heel handig, maar ik weet niet waar ik hem eigenlijk. Ja. Ik heb ook geen zin om hem nu te tillen, maar op zich is hij wel handig voor mijn slaapkamer. Maar ik ga hem niet kopen. Dit is echt een hele georganiseerde action. Ze hebben ook super mooie. Niet van glas, gewoon plastic. Maar kijk hoe overzichtelijk het er allemaal uitziet en dan heel goedkoop. Ja, ik heb al bakjes, maar dit is echt wel een tip.
Kijk hoe netjes het hier is. Echt nice. Moet je kijken hoe goed ze dat hier doen. Nooit meegemaakt bij Action. Echt toppie. Deze heb ik ook nog nooit eerder gezien. Ik hoef ze niet, maar misschien voor jullie. Tipjes. Ik heb echt net afgerekend en nu zie ik dit. En dit is zo mij. Maar goed, ik heb het ook niet nodig. Maar dit is echt heel erg leuk. Steve Madden. 18 euro. Ik ben echt moe, dus ik dacht ik ga lekker een haver cappuccino drinken hier. En even Insta-foto's online zetten en kijken naar Lotte, de mega dikke kont. Ik vind het zo grappig om Lotte zo te zien. Zo'n ander lichaam. Kijk het. Oh, oh, oh. Ik ben dus bij Daily Style en ze hebben hier pastelplanken. Kijk hoe leuk. Ik heb dus alleen al een hele mooie snijplanken set gekocht. Dus dan vind ik dat ik dit niet mag kopen, maar dit is wel echt heel leuk. Beige, roze. Ziet er best wel mooi uit. Groen, blauw. Kijk hoe cute. 6 euro. Ze hebben hier sowieso heel veel, maar het is zoveel dat ik niks wil. Een soort groothandelachtig. Maar ik heb geen zin om geld uit te geven. Die gordijnen waren zo duur dat ik niks meer wil kopen, merk ik. Ik heb bij de TK Maxx ook maar één ding gekocht. Wel echt hele leuke dingen. Van die dingen die je... Ik heb het echt nooit ergens gezien. Allemaal super leuke bakjes en allemaal kleuren. Oh, kijk. Ook toko-achtige dingen. Wasabi, dingen, dit. Maar ook mijn favoriet op aarde, truffle bread. En dit soort rice crackers. Tabasco popcorn. Wow. Oh, deze winkel zou mijn vader ook echt leuk vinden. Cheetos. Oh, hier ben ik wel echt benieuwd naar. Ik heb al zoveel. Ik had dus al thuis een Ticket to Go box gehad voor die bubble tea. Beetje dom, want dat kan je pas vanaf 5 uur ophalen. Ik moest trouwens een kwartier wachten. Dus het is nu al 6:10. Maar ik was eigenlijk om 4:30 of zo klaar. Dus daardoor ben ik koffie gaan drinken. En daar heb ik daardoor wel een keer een Instagram post gemaakt met zo'n swipe met 10 foto's. Dat wil ik al heel lang doen, maar ik heb nooit foto's. Nu had ik gelukkig net een paar leuke foto's. En ik mocht een foto delen met de baby van mijn vriendin. Wel afgeschermd, maar ik had niet verwacht dat het mocht. Dus dat vond ik ook wel leuk. Maar nu heb ik gewacht tot 2 bulties. Maar ik heb ook bijna niks gekocht. Deze had ik vorige keer ook al gezien. En toen zag ik een beschadiging en nu niet. En dit vind ik echt een hele mooie olijfolie ding. Heel mooi olijfolie ding. Waar ook echt veel in past. En ik heb heel veel in de groentinten. Dus dit is van TK Maxx. Ik zag deze wonderdoekjes bij de Action. Die zijn ook precies in die groenkleur die ik steeds heb. Dus dat vond ik ook wel handig. Ja, verder liggen er random dingen hier. Dit heb ik net bij die winkel gekocht. Vraag me niet waarom. Dit had ik al een keer bij de TK Maxx. Waar zijn alle KitKats? Oh, die uitgevallen. Heel lekker. Wel duur. Echt van matcha hout. Super lekker. Ja, dit heb ik ook random. Vraag me niet waarom. Dat laat ik ook gewoon in mijn auto liggen. Dit. Er zit geen echte krap in. Dus ik vond het wel grappig. Die lange chipjes. Ja, wat moet je er allemaal mee? Oh ja, dit. Allemaal eten. Oh. Ja, ik moest van mijn vader eventjes champignons kopen. Dus toen ging... Dit is trouwens... Iemand vroeg wat ik het vond. Ja, dit is echt heel vies. Ik heb er één op. Het ligt gewoon... Ja, mijn auto is soort van mijn stalling. Ik heb deze bubble tea. Blueberry met kersenpopping of zo. Tweede helfte. Dus eentje gaat lekker de koelkast in. De andere ga ik nu nemen, want ik ga nu sporten. Hele goedkope oortjes, omdat ik steeds zit te editen zonder oortjes. Want mijn oortjes liggen denk ik nog in Zoetermeer. Dit is van de Action, want ik heb zo'n ding niet voor in de douche. En die heb ik nodig. Een nashi peer. Mozzarella voor op de pizza. Tape. Oh ja, ik moet eigenlijk pakketten wegbrengen. Wat is dit allemaal? Oh ja, een haarborstel. Van Wet, zo'n haarborstel. Die zijn normaal wel duur. Het ziet er heel goedkoop uit. Maar het was 6 euro en dit is gewoon een... Het ziet er niet fijn uit, maar dit is een goede haarborstel. Ook voor in de douche. En die in Zoetermeer was echt een vervanging toe. Dus nu heb ik er eentje. Een nieuwe. Na 100 jaar. Dit heb ik ook laatst gekocht. Ja, voor mezelf. Maar eigenlijk toch te impulsief. Want ja, maar ik vind hem zo leuk. Maar ja, dit is echt alleen maar zooi wat hier ligt. Verder is mijn auto wel netjes. Ja, hier ligt een doos, maar verder is mijn auto netjes, jongens. Service van hun. Lekker. Ik ben bezig met mega dure berekeningen hier. Deze pen schrijft trouwens zo lekker. Dat is die uitwisbare pen. Daarmee kan ik echt mooi schrijven, vind ik. Papa bak pizza. Hij zei ook tegen mij dat als ik... Nom nom. In één valse toon. Knap hoor. Ik heb dus niks met deze man per se, maar hij is wel heel goed. Maar ik moest niet huilen. Terwijl het een van mijn lievelingsliedjes is. Vorige week moest ik bij alle liedjes bijna huilen.
een beetje mijn stem. En ja, als ik geen één keer moet huilen deze aflevering, dan ben ik denk ik gewoon minder ongelukkig. Het kan ook dat ik gewoon steeds moet huilen omdat ik dan eigenlijk van binnen niet helemaal gelukkig ben, hè? Dat kan ook. En nu voel ik me namelijk beter. Maar misschien ga ik bij het volgende lied weer janken, hoor. Je weet het niet. Jongens, ik zit hier echt al een paar uur te editen en ik heb nu een heel lekker broodje. Gewoon goed brood van mijn moeder. Dan heb ik mozzarella, tomaat, basilicum. En daarop heb ik dan birambi gesmeerd. Volgens mij is het echt een lekkere combinatie. Het ruikt echt heerlijk. En ik krijg van mijn moeder boerenkoolsap. Ik vind dat roa amandeldrankje toch iets te zoet eigenlijk. Haver bedoel ik trouwens. Niet amandel. Ik wist niet eens hoe ik eruit zag, joh. Ik ben even in bad geweest. Mijn haar is helemaal ontploft. Ik heb het gewassen. En ik ben bezig met een gietvloer regelen. Waarschijnlijk tegen een beetje korting. Dus dat is heel erg chill als ik het film. Mijn ouders zijn weg al een tijdje. Ik ben net klaar met mijn ene laatste ronde babbelhap editen. Ik heb nu alle close-ups erbij en alles geëdit. En dan de tweede edit ingekort. En nu moeten er nog 3 minuten af. Dat is mijn laatste taak. En dan check of alles goed is. Dan moet ik het geluid exporteren en op een andere manier weer importeren. Waardoor het aan 2 oren te horen is. Dan moet ik nog de hele beschrijving typen met alle recepten. Alle tijdcodes, dus hoe laat wat is. De thumbnail moet nog gemaakt worden. En dan moet hij natuurlijk nog geüpload en gecheckt. Ik denk dat ik nog 2 uur nodig heb. En het is nu 7:30. En ik wil ook heel eventjes eten en de film kijken. Dus ga ik heel even mezelf gunnen nu. 1/2 uurtje. En dan ga ik weer door. Het is alleen maar werken. Ik kan niet wachten tot Babbelhap gehalveerd is. Nog 1 aflevering hierna. Met Lian, ik weet het niet meer. En dan komt daarna met Charlotte. En vanaf dan is het alleen maar veel minder werk. Echt fijn. En ik heb zoveel spierpijn van het sporten. Ik heb een mega salade met tomaat, burrata, boeufel mozzarella, heel veel tomaat, basilicum, zout, peper, heel veel verse knoflook en olijfolie. That's my dinner. En ik had nog een restje sla van papa van gisteren. Ik weet niet wat ik ga kijken, maar ik ga even lekker wat aanzetten. Want je voelt je zo sloom na zo'n dag achter de computer. Ik heb van 8:30 tot 2:30 vol gewerkt. Toen denk ik 1,5 uur niet en toen weer tot nu vol gewerkt. Bizar, de babbelhap gaat gewoon niet hoe ik het nu op deze manier heb. Dus ik ben blij dat ik het heb veranderd. Goedemorgen, daar zit ik weer achter mijn laptop, want nu staat de video online, maar moeten de snippets nog op Instagram. Ja. Wat doe jij? Wat ben jij aan het doen, dikzakje? Wil je weer hierop? Ja, dat dacht ik al. Nee, ik moet gewoon 5 dagen werken aan YouTube. Normaal deed ik dat door de week, maandag tot met vrijdag, en dan had ik weekend met HNS. En nu heb ik, in plaats van een relatie in het weekend, moet ik werken in het weekend. Dus ik heb gewoon 5 dagen nodig. Daarom zei ik, ik kan niet meer dan 2 voor de klas. Mm-hmm. Het irritante ook is dat ik nu zo moet editen. Want op Instagram moet het dus zo. Dus ik zit nu dan letterlijk 1 uur zo te werken. Waarom dan? Omdat het beeld anders is. Ik moet al mijn video's voor Instagram kijken. Je denkt, leuke filmpje. Ik moet knippen welke stukjes ik wil. Dan moet ik ieder shot moet ik draaien en inzoomen op welke persoon in beeld is. Ja, omdat Instagram zo'n beeld is en YouTube zo. Dus het is niet normaal veel werk. En dan zit je gewoon 1 uur zo. Ik kan niet anders worden. En dan moet ik mijn laptop zo zetten. Nee, kan niet. Ja, het is echt bizar. Dus eerst had ik 6 filmpjes, maar nu doe ik er nog maar 3. Ik ben bij de sportschool. 3e keer. Voor het eerst sinds ik hier woon. Dus dat is toppie. Deze vlog is denk ik wat minder leuk dan vorige week. I'm sorry. En vandaag ben ik heel moe. I'm sorry. Ik moet eigenlijk echt naar het zonnebank. Ik ben bij de Villa Arena geweest. Maar het kost hier gewoon bijna 70 cent per 11 minuten. Ik weet het even niet. Sorry als ik eventjes niet zo leuk ben in de vlog. Maar ik ben gewoon te moe. Ik heb het bijna nooit. Maar ik heb gewoon niet eens zin om de hele tijd te filmen. Omdat ik gewoon moe ben. Ik weet nu al dat jullie gaan zeggen dat het niet uitmaakt. Maar normaal vind ik dit allemaal heel leuk om te delen. Maar ik merk gewoon dat ik sloom en moe ben en hoofdpijn. Lang geen hoofdpijn gehad. Het zou ook lekker zijn om weer even naar een zonnebankje te gaan. Maar ik ben er eventjes geweest. Ik heb wel een ontdekking gedaan. En dat is dat er natuurlijk ook gewoon betonnen stenen eettafels bestaan. Helemaal niet over nagedacht. Ik heb namelijk altijd al een hekel gehad aan hout. Ik wil zelfs geen houten messenblok. Ik wil geen houten keukenblok. Ik dacht ja, mijn eettafel moet wel van hout zijn. Ik vind zeg maar de eettafel die ik met Heel had prachtig. Die hebben we toen bij de hoe heet die winkel?
Als je moe bent, kom je ook niet zo goed in je hersenen. Daarom vlog ik dan ook minder. Bij de Nijhof heb ik die hebben we toen gekocht. Dat is echt super mooi. Ik dacht, zo'n tafel wil ik wel weer. Zo'n boomstamachtige tafel. Iets minder boomstam. Ja, jeetje, praten gaat gewoon niet. Iets minder netje. Iets netter dan een boomstam. Wow. Maar toen zag ik dus net bij Goossens echt een prachtige betonnen tafel. Toen dacht ik, dit moet ik. Alleen, ze zijn vaak een beetje curvy en niet helemaal één vorm. Als je ze in 1,60 wil hebben. Ze hadden het ook in rechthoek, maar dat was dan 1,90 en dat wordt echt groot. Maar zo curvy is maar niet handig, want ik wil mijn eettafel tegen de muur zetten met een eettafelbank. En als, dan heb je een bank en dan zo'n eettafel die helemaal zo curvy is, zeg maar wolkenachtig. Lijkt me niet heel praktisch. Maar ik ging dus op internet kijken. En dus niet bij Goossens, maar bij een andere zaak heb je dus een 1,60 tafel. Maar die is dus zo. En die hebben ook geen showroom. Maar hoe kom ik hier weg? In en uit. Uit. Maar ik weet wel dat ik echt dacht van, oh leuk. Dus dat is wel een nieuwe iets wat ik heb geleerd. En ik ben bij de keukenconcurrent naar binnen gelopen. Ik dacht, dat is dan misschien nog de goedkoopste hier. En gevraagd van, ja, wat is de goedkoopste optie als je gewoon zo'n keukenblok wil met kastjes. En misschien een inham van een bar. Zonder verder tools erop. Dus geen kookplaat, dat soort dingen. Zei die €4000. Dan zei ik, oh nou heel erg bedankt. Dan weet ik dat in ieder geval nu. Want ik had het echt, ja. Vinden jullie het ook altijd vervelend dat je je kaartje... Kijk, het beste gooi je je kaartje gewoon weg zodra je hebt afgerekend in die prullenbak. Maar je hebt nog van die slagbomen, hoewel ik ze nooit meer heb. Maar dan ben ik bang dat er nog een slagboom is die dit kaartje wil hebben. En dat ik hem dan heb weggegooid. Maar nu zit je er dus weer mee. Is het nu overal zo in Nederland dat je hem gewoon kan weggooien? Dat zou wel chill zijn. Anyhow, hij zei, je moet naar IKEA. Toen zei ik, ja, ik heb het geprobeerd bij de keukenplanner, maar ik moest een afzagkap en zo erin. Toen zei hij, nee, echt geloof me, als je naar de winkel gaat en daar achter zo'n computer gaat zitten, het moet kunnen. Toen zei ik, nou, heel erg bedankt. Mocht ik ooit wel een dure keuken willen, dan kom ik bij jullie. Zei hij, nou, het is niet duur. We zijn niet duur. Ik zeg, nee, nou ja, het duurder dan mijn budget. 5 minuten weer nu naar de IKEA. Oké. Maar dat vind ik dus altijd wel heel... Huh? Ik dacht dat ik hier rechtdoor moet, dat kan niet. Aardig als mensen je doorverwijzen naar een andere winkel. Er zijn ook mensen die dat niet doen, maar denk ik ook, ja, alsof ik de IKEA niet ken, weet je wel. Dus je hebt toch van die werknemers die dan niet je gaan helpen van, jij, wat jij zoekt ga je bij IKEA vinden. Maar hij deed dat wel, dus dat kan ik dan wel waarderen, vind ik wel aardig. Dus ik ga weer naar de IKEA, vorige keer had ik er geen zin in. Nu ben ik 10.000 keer moer dan vorige keer, dus heb ik er weer niet echt zin in, maar ik ga wel. Ik ga even bij de badkamerkastjes kijken, want ik weet nu een maat. Bij de spiegelkasten voor de badkamer, want ik weet nu een maat. En bij de... Brein. Keukens. Jeetje. Ik zat echt in bedden, servieskasten. Ja, misschien ook wel even bij de matrassen. En toch, als je alleen bent, is IKEA toch wel een beetje jouw ding. Ja. En ik denk dat ik uiteindelijk gewoon weer voor een bank van Wekamp of zo ga. Maar dat kan je niet voelen. Ja, je kan hem wel weer terugsturen. Dat vind ik ook zo zonde altijd. Oké, jongens, ik ga naar de IKEA. Doei, doei. Oké, ik zit in de IKEA achter mijn computer. Ik had even in de showroom gekeken en toen zag ik dit bijvoorbeeld. Toen dacht ik, ja, het moet dus bestaan. Dus ging ik het even aan een jongen vragen, maar dat is niet zo'n afdeling. Maar hij heeft me heel snel laten zien dat je gewoon 2 kastjes kan neerzetten van 60 centimeter. Daarop doe je een blad en dat blad laat je dan 25 centimeter uitsteken. En dan creëer je dus dit. Dus dat ga ik nu hier proberen te doen. Dan weet ik zeker dat het lukt, maar hij loopt niet vast. Maar... Oh, dat zou echt top zijn als ik dat vast kan bestellen. Ik zal jullie even meenemen. Deze vind ik dus mooi. Maar blijkbaar was het niet een steen, maar gewoon laminaat. Hij heet zo. Maar mijn keuken die erachter zit is gewoon wit hoogglans. Ja, ik hou niet zo van hoogglans, maar het zit er al met dit. Het is gewoon heel basic. En mijn vraag is dan van, is het lelijk als ik dan een kookeiland neem die dan dit blad heeft? Dus achter staat dan dit en voor staat dit. En dan wel met ook hoogglans kastjes eronder, want dat is denk ik wel het mooiste. Is dat lelijk? Moet ik dan nu ook voor zwart gaan? Ja, of dus voor een marmerkleur. Dan heb je achter zwart voor wit. Ik hou dus heel erg van beige, maar ik weet niet of het mooi gaat zijn. En dan ook nog een beige vloer. Snootjes. Ja, lekker. Super lekker, dit is weer een champignonburger. Eet echt geen vlees meer, echt top. Ja,
Deze was de beste uit de test. Dat zijn het merk niet meer. Leuk, ik wil haar ook wel weer een keer zien. En dan zegt ze... Jeetje, dat zie ik eruit als een toekie. Nee, ik kom maar half elf, kom ik even koffie drinken. Ik ga zo'n vuur weg. Leuk. Niet normaal, echt. Jongens, ik ben heel bezig met mijn keuken, maar ik was met mama aan het meten. Toen dacht ik, zonde dat ik dat niet heb gevlogd. Mijn ouders zitten ook niet in de vlog. Nooit meer. Ja, ja. Maar kijk, ik was even aan het vergelijken met hun keuken. Ik had dus een ontwerp gemaakt. En dan is het dus... Sorry. 120 centimeter. Als ik twee kastjes neem, dan komt het dus tot waar ik nu sta. Maar ik twijfel ook nog om een dun kastje ertussen te nemen met van 20 centimeter, dan zou het dus tot hier komen. Daar twijfel ik nog over. En dan is de diepte ook 60. De diepte van het kastje dan tot hier. Ja, niemand ziet het waarschijnlijk. Hier weer aan de diepte. Tot hier zijn. En dan zou je dus daarna een uitstekend blad nemen tot 85, dus bijna hetzelfde als wat zij hebben, met een bar. Maar toen hadden we het erover of dat wel slim is, want het is natuurlijk best wel klein, dus dat betekent dat je hier al je bank hebt. Zit je hier lekker op de bank tv te kijken en dan is hier al je bar. Kan je voet op de bar kunnen leggen? Het is wel heel belachelijk, maar ik wil zo graag een bar. Maar toen bedachten we dat het handiger is om waarschijnlijk dus te zeggen, oké, je neemt gewoon een 60 diep kastje, dat is tot hier. En hier stopt het gewoon. Geen... Dus dat is nog minder diep dan hier. Dan heb je gewoon... Het is wel klein. Nou, het is wel... Een dag kom je even een keer op tegen en dan heb je helemaal juist. Ja, maar mijn man is dat ik spijt krijg dat ik het straks zie en denk, had ik maar gewoon een klein bankje gehad met een lekker bar. Want het is wel gewoon heel leuk om hier te zitten. En wat heeft deze met een bankje te maken? Meer met je eettafel? Nee, de eettafel staat daar, man. Dat vind ik niet te maken. Oh, oké. Okay. Dan neem je een klein bankje. Ja, want ik hou van een bank, maar daar zit ik in mijn eentje op. Geen appelmoeder. Nee, daar kan ik niet bij. En dan heb je een date en dan ga je pancakes maken en dan zit de man lekker zo hier aan tafel. Dat is toch leuk? Wie zit er dan aan tafel? Een man. Een man. Dat is dan heel gezellig. Ja, een bankje moet echt maar voor twee personen te zijn. Maar ik moet ook nog die witte draaistoel ergens bij. Ik denk dat dit wel voor de bar gaat. Moet je ook nog die biscoopstoel bij? En ik ga nu naar de berging. Nou ja. Hè? Je eigen berging? Ja, maar. Gewoon om het neer te zetten. Niemand wil hem kopen. Jezus. Want dan geef ik hem al een heel als donatie voor zijn. Ik weet niet wat hij wil. Nee. Maar aan de andere kant heeft hij niet heel veel spullen, dus. Nee, die trekt het hele huis weg. Ja, ik heb alles. Eens gehaald? Ik neem niks mee. Allebei was houdt hij. Nee, maar in de kastje had hij. Ja, die zit allemaal van mij. Zo grappig. Maar er is wel een plek, want dan, daar, hier staat dan een servieskast en hier de tv. Heb je al een servieskast? Oh nee, de servieskast komt daar. Heb je al een servieskast? Ja, die komt dezelfde als in Zoetermeer. Die vind ik heel mooi. Die heb ik net een jaar geleden in elkaar gezet. Niet hè? Dan moet ik hem weer in elkaar zetten. Niet hè? Dan komt hier een eettafel van 160. Nou, ik vind deze kast ook heel mooi. Tegen de muur en dan hier een servieskast en dan je balkon. Heb je hier een kast gezien? Ja, het is heel groot. Mooi, toch? Ja, maar ik vind die ene echt mooi. Dan komt het tegen een paarse muur. Ja. Je mag van ons nog die kat die nieuw zijn kamer hebben? Nee. Graag niet. Nee, ik denk het niet. Ik ga lekker zo op tijd naar bed, want ik zag er juist een beetje wat frisser uit. En vandaag zie ik er echt weer uit als een Zoetermeerse toekie. Is dat lullig om te zeggen? Echt wel. Dit knip ik er wel uit de vlog. Maar in ieder geval, ik ga de vlog nu alvast afsluiten, want het is toch al bedtijd. Sorry dat mijn ouders nooit in de vlog... Deze vlog begon niet leuk, hè? Deze vlog begon dat ik moest huilen, omdat ik ruzie met jou had op maandag. Kan gebeuren. Ja. Nu gaat het goed, toch? Ja. Ik noem deze titel, hoe is het om als 30-jarige weer bij je ouders te wonen? En dan op de maandag begint het helemaal met chagrijnige ruzie in de ochtend. Nee, maar ik zei tegen iemand van... Chico zit op je voet. Ja, ook een signaal. Ik had het met iemand over. Yes. Ja. En toen zei ik echt zo van... Ja, nee, we hebben gewoon wel een paar... Ik had het echt over... Ja, en hij is mijn bad weg, mijn druiven, mijn dit. En op school, ik weet niet echt wie het zijn. Dus dat is heel even blij dat ik nog overleg je had. Ik doe een beetje. Maar gisteren bestond dan echt niet. Oh ja. Ik zei van, nou, papa had ook nog zoiets. Maar ik zit en toen zei van, nu gaat het zo gezellig eigenlijk. Ja, maar het is grappig, deze vlog begint alsof het heel groot drama was. Maar dat was eigenlijk het enige echte drama. Ja, en toen was ik toevallig aan het vloggen.
Maar maak jij ook een drama van? Ja, ik was heel verdrietig. Dus morgen begin ik lekker in ieder geval met meer slaap. Jezus. Cito en de poes. En een beetje goed. Ik doe niks, die poes, die vogel doet het zelf. Bedankt voor het kijken naar deze vlog. Vergeet niet te liken en te reageren. En zondag naar Babbelhof te kijken. En dan zie ik jullie volgende week. Bye. Bye.